dames en heren, it is the month of Juni. De 2 eerste weken is lukt. It is the season van de tweeling. De derde week is the season from the crave, so wees voorzichtig. Some sort of a contract komt tot een eind. Een ramman, krijg om te horen. Voor sommigen van jullie kunnen jullie stier. Maar een ramman krijgt te horen dat some sort of a contractual overeenkomst komt tot een einde. In je huis van geld zit de duivel. Het heeft mee te maken met een coworker or a customer service, a client service. Maar deze person creates some sort of a problem and illusion voor jou. Okay. Then we'll see the energy of the dead. The energy of death. And this energy of death is heeft mee te maken met een tweelingvrouw. Een tweelingvrouw is tweegezichtig. Een tweelingvrouw is echt gemeen. Oké, een tweelingvrouw, jullie komen achter dat de tweelingvrouw is echt gemeen. Maar eind voor deze persoon. Deze persoon nou heeft verdriet over wat ze heeft gedaan. Dan zien wij de energie van een oude vrouw. Deze oude vrouw is een stiermaker of stenbok vrouw. Stier, crave. A stenbok, a ram en een weeskal. Deze mensen zijn echt in problemen. Deze oude vrouw is 60 jaar ouder en is in problemen met authority. Ja, mensen nou recognize dat een kind is niet lekker. Of een vriend is niet lekker. Dus sommige van jullie, it is now obvious. Mensen zien direct dat een vriend of een kind is niet lekker. Person is a little bit off, okay? Verdriet voor een groep man. Het zit op als een maag, een crave en een Leo. Verdriet voor deze mensen, omdat mensen hebben nou inzicht en recognize wat deze mensen heeft gedaan. Dus daar is verdriet voor deze mensen. Zwaar verdriet voor deze mensen. Mensen hebben inzicht en komen achter wat een groep van mensen heeft gedaan. Is een man, een kreef, een ram en een maag. Deze mensen betalen voor papier, reisdocument onder de tafel. Mensen komen achter wie ze zijn. Succes. There is success. En de succes is in de 7th house van de weeskal. Je overkomt een weeskal en wat de weeskal heeft gedaan. Een weeskal moet de geld even terugbetalen. Ja, geen succes voor een scorpion. Een scorpion moet best wel een brief even terugsturen en heel veel geld aan jullie even terugsturen. Dus stier, scorpion deed iets en een scorpion is nou pak en moet best wel de geld aan jullie. Ja, de rechte stap binnen dat de scorpion moet jullie betalen. Nou, daar is nieuwe liefde. Sommige van jullie hebben nieuwe liefde met iemand, van either iemand uit het buitenland of een nieuwe persoon. Ik weet dat je bent verliefd op deze persoon, maar de persoon vertelt niet de waarheid. Dus stier, wees voorzichtig. Jij bent helemaal verliefd op deze persoon, maar de persoon spreekt de waarheid niet. Dus wees voorzichtig. Dus ja, daar in de huis, de 4e huis, zit een oude vrouw. Deze oude vrouw is een kreef, een ram, een stenbok of een weeskal. Voor sommige van jullie, het is de moeder van iemand. En mensen is nou vanaf de hoogte wat de moeder en haar kind heeft gedaan tegen een coworker. Dus het is zoiets als een coworker, een vriend en zijn moeder, of een vriend, een vriendin of wie. This is een coworker en zijn moeder dat deed iets tegen een coworker. En mensen is nou vanaf de hoogte en krijgt inzicht daarna. Ja, de rechter komt keihard op een groep mensen en vertelt dat ze moet de geld even terug betalen. Dus een groep mensen is nu in some sort of a probleem. De rechter komt keihard op een groep mensen en zegt, ja, jullie moeten geld wel terug betalen. Dus verdriet is hier. Ik zie dat een vis, ja, jullie stier.
Jullie stier, some sort of a geheim. Jullie stier, dat is in een relatie met een vis. Je had some sort of een geheim. En ik zie verdriet voor deze vis. Sommige van jullie stierdame kom achter some sort of een geheim van een vis. Dat had je niet verwacht. En je dacht dat je zal aan een relatie samen met deze vis werken, maar het is niet zo uitgekomen. Jullie nou have inzicht en recognize dat daar was some sort of een oneerlijke situatie dat was aan de gang. This oneerlijke situatie heeft mee te maken met een groep mensen dat was niet kosher. And as we say kosher, it is so, it's a sommige van jullie was in een relatie met de visgreep of scorpion. Deze visgreep of scorpion was niet eerlijk en oprechte. En deze person is kapot, oké. Verdriet voor een stiervrouw of een stierman, oké. Ik zie heel veel liefde, jullie zijn verliefd. Liefde is in de 9e huis, de huis van de boodschap, de obvious, dus ook de huis van buitenland. Maar geloof deze person niet. Ik weet niet wie is deze person. Ik kom op als een boodschap of een obvious person. Geloof de person niet, omdat de person spreekt niet de hele waarheid. Voor veel mensen, je ramcontract wordt beëindigd. Jullie gaan de ramcontract beëindigen. Jij wordt verliefd op een boodschapperperson, oké? Jullie stier gaat je excuses aanboden aan iemand. Jullie stier is nou achtergekomen, want verdriet is hier voor een ram, een maag. Verdriet voor een ram en een maag. Mensen recognize dat er een ram, een maag en een leeuw afgedaan. Verdriet voor deze persoon. Ja, dus een overheidsinstitution. Ja, dat was moeilijkheid. Deze, ja, er is zoveel moeilijkheid. De boodschap, de persoon creëert some sort of a probleem. De geheim over de boodschap, de vrouw en haar kind. Ja, dit is onder onderzoek. Dus ik weet niet als jullie stier, maar een vrouw en zijn kind. De overheid zit te bekijken, een vrouw en zijn kind. Dus verdriet is hier voor een ramman, de eind voor een ramman contract. Ja, daar is, ja, iets met de sociale dienst met een leeuw en een kind. Want jullie stier weet dat de kind is niet van jou. Succes, feestje. Dat is best wel leuk. Jullie stier gaan je excuses aanboden. Oké. Een eind voor een tweelingvrouw. Mensen is nou van op de hoogte hoe devious een tweelingvrouw is en hoe corrupt een tweelingvrouw is. Oké. Ze hebben de energie van de slang. Als een tweelingvrouw draagt de energie van de slang. Dat betekent, dit is corruptie, fraude, dat soort van situatie. Ja, een weeskal moet even geld even terugbetalen. Mensen zien wat de weeskal heeft gedaan. En deze weeskal moet heel veel geld gaan even terugbetalen. De rechter komt keihard op een groep mensen in een corporation institution dat de geld moeten wel terug. Dus een groep mensen in een corporation institution heeft opgelikt of genomen heel veel geld. Het moet wel terug. Dus mensen, dit is wat ik heb gezegd. Ik kreeg een boodschap. Ik kreeg een ram. Een weeskal. Of een steenbokvrouw. Hoe ze komen aan haar financial stability. Ze heeft echt problemen, want some sort of a brief komt binnen van een corporation institution. Oké. En het heeft mee te maken met een steenbokvrouw, 60 jaar ouder en haar kind. Deze mensen sprak de waarheid niet en het komt nou boven water. Dus zoals deze vrouw adviseert haar kind om dingen te doen en ze wordt kapot.
Dus Ram Leo, er is een eind voor Ram Leo. Ram Leo boodschappen dus een snel eind. Omdat deze mensen is achtergekomen wat is gebeurd. De energie van dove. Iemand wil some sort of a nieuwe long-term stability. Het gaat niet lukken. Mensen nou recognize wat deze mensen heeft gedaan. Dus goed succes in alles wat te doen in de zevende huis. Problemen met de weeskaal, problemen met contractovereenkomst. Huge succes. Waar lak je geld, stier? Het lak in de house of the Scorpion. Een Scorpion moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Ja, verdriet is hier voor, verdriet voor een vrouw. Jullie stiervrouw, dat was in een relatie met een vis. Verdriet. Je draait je rug hier aan, omdat je bent niet open om een relatie te verwerken met een vis. Je bent zoiets als, laat me liggen, weet je. Dus ja, stier, je gaat overkomen wat een Scorpion heeft gedaan. Een Scorpion die creëert een chaos. Moet jullie best wel terugbetalen, heel veel geld, oké? Deze person heeft je uitgespeeld, heel veel geld, en je wil de geld terug. Sommigen van jullie stier krijgt some sort of a long-term stability, and this is zeer positief, especially als het gaat mee te maken met werk. Jullie krijgen long-term stability. Namaste.